Tijdens de gemeenteraadsvergadering van afgelopen donderdag werden de 3 nieuwe wethouders geïnstalleerd. Marjan van Oosterbrugge namens Sluis Lokaal, Chris Simons namens de VVD en Patricia van der Vijver namens het CDA kregen voldoende stemmen om plaats te mogen nemen in het gemeentebestuur van Sluis. Het is weer een mooi moment voor een ieder, denk ik. Alleen niet iedereen staat daar hetzelfde in, want de oppositiepartijen waren kritisch op de afgelopen periode. Het zou te lang hebben geduurd voordat er een coalitie was en sommige partijen voelen zich buitengesloten. Daarnaast waren er veel onderlinge spanningen, waardoor niet iedereen vertrouwen heeft in een lang huwelijk. Ja, de afgelopen periode was natuurlijk heel erg intensief. En ik denk dat we nu de schouders er weer onder moeten zetten om de volgende periode, om de nieuwe termijn weer met volle moed tegemoet te zien. Net na de gemeenteraadsverkiezingen van 18 maart werd al duidelijk dat Sluis Lokaal het initiatief nam in de vorming van een coalitie. Ze wilden een brede, stabiele samenwerking met dus meer partijen dan de afgelopen periode. Maar zover is het uiteindelijk niet gekomen. Nee, dat is hem niet geworden. Het is de huidige coalitie gebleven. Maar we gaan met de huidige coalitie het beste doen voor onze inwoners. Een ander punt waarop veel kritiek kwam is het feit dat er nog steeds geen coalitieakkoord is gepresenteerd aan de gemeenteraad. Maar volgens Van Oosterbrugge zal dat probleem snel opgelost zijn. Nou, in principe ligt het er in grote lijnen. En de oproep aan de andere partijen is om deze week nog wat input te geven. En dan de volgende raad is het akkoord in de raad. Toch een beetje zin in? Ja, heel veel zin in.